Maar vir my is dit goed. Die honde is goed vir my. Ek is trots op my hond. The Namaqua National Park is in the Suckling Karoo. It's one of 2 arid biodiversity hotspots in the world. Obviously, it's important in terms of conserving stuff here that you find nowhere else. It's a new park, so we got a lot of problems with expanding into areas that was commercial farming areas. And the farmers next door, they always try to protect the sheep. So they put snares or poison or any way to catch animals that come through the fence. They target animals like jackal and caracal. I've done a study, about 88% of everything killed in gin traps is actually non-target species. We heard about the dogs. I mean, there's various ways. You get donkeys, you get alpacas, there's all sorts of things people use. But the dogs seem to have quite a good name or reputation. So we bought 5 originally as a test and we placed them out and it worked very well. And based on that we decided to start a breeding project. Main idea of course is that they will protect the sheep. Sheep won't get caught by jackal and caracal and the farmer don't have to set gin traps. If we've got enough sponsorship, then we give them to the farmers for free. We try and help with the medicine, the first sterilization and then the first 3 injections. And we also try and give them the correct food, especially the first year. It's very important that the puppy gets the right nutrition to grow. What we found, the people that actually got the dogs and they were trained right, because the farmer has to train them of course, they believe in the dogs completely. Where the farmer might have lost 50 sheep a year, for a small stock farmer that's a lot. There's a lot of money we talk about. He actually now loses 1 or 2 or even nothing. So there's more money in his pocket. He score, we score, so it's a win-win situation. Anybody can apply, commercial or communal farmer. At this stage, 3/4 of the dogs are with communal farmers. But as long as they're in the Succulent Karoo area, those farmers get preference. We've got a very long waiting list. Ja, die opleiding van die hond is eigenlijk net die basisse dingen moet je voor hem. Maar je moet ook kan bij je praten. Je moet gewoon voor hem zeggen, je moet niet zo maken, je moet zo maken. Maar je moet een ander praten. En als jij voor hem een hand vraagt, die bokken allemaal en hij wijst hij sterk. Maar je weet die bokken is allemaal. Net zoals een kind. Als maar die kind slecht geleerd, dat die kind slechte manieren. Nou, dus met die hond ook zo, als jij hem slechte manieren geleerd hebt, dat hij slechte manieren, dan zal hij niet zijn werk doen wat hij moet. Die reden natuurlijk waarom ik zo'n hond graag zou wou hê, is die groot liefde vir diere en dan die feit dat hy ook my diere kan beskerm. Kyk, ek het nog nie van dat sy saam met die diere loop, was daar nog nie diere verloor nie, waar sy by was. Maar jakkels is hier, wel rooi, so wel een rooi kat ook. Maar wanneer ik kom hier, dat ik nog weer een probleem ophoud. Ik hoef niet bekomen te doen. Ik kan maar hier zitten en ik kan niet boven mijn huis voegen. Daar gaat niet een gebeuren. Hij houdt alles weg. En ik weet met niks, niet donker of iets met nabij komt.
Maar dat nie 'n wagter het nie. Dis nou wagter. Hy pas nie die skaap op nie, hy pas net die bok op. Hy bly net met die bok. En daar het nie een boklam afgeraak. Ons het dus gespoor gekry waar hy die jakkals gejaag het, maar dit het dan sommer vir die skaap ook gehelp dat hy kamp geloop het. Maar hy is maar 'n duur transaksie, maar dit is dus jy wil hom sê. Jy wil hom sorg, so jy kan nie 'n hond hê en nie wil vir hom kos. Ek is nie baie tevrede met die honde se toestand en daarom moet ek wil nou kyk wat maak Montego. Ek het gister 2 maal 25 kg, maar daai honde vreet 'n klomp kos op elke dag. Dis groot honde. Ja, nee, hulle werk, maar dit kos klomp geld om dit aan die gang te hou. Hy gaan nie. Nee, gaan nie. Jy moet nie kos gee nie. Hy gaan. Ja, nee, hy gaan nie. Bly leeg bedryf. Die verliese wat hulle verhoed is daarom baie meer werd as die kos wat hulle opeet. En dit gee mense gemoedsrus ook. As jy mos nou vannag gaan slaap dan weet jy daar is iemand by jou bokke. Jy kan betaal gewoon. Zou kom betalen dat ik, maar wat kan hij maar niet helpen? Toch niks maken. Zo, hij moet kost krijgen. Hij moet een goede voeding krijgen. Hij moet gezien worden dat hij in een goede conditie is. Hij moet gezien worden dat hij niet ziek is. Als hij ziek is moet hij gedoopt met de veearts gaan. Maar bij mij gaat het zo. Die dier is een dier. En als ik niet achterom kijk en ook niet lief is voor hem, hoe gaan ik om? Hoe gaan ik aan met hem aan gaan? Ik heb voor hem zo lief geworden. Ik is pijn, zoals ik nou vanochtend weer daar. Dus ik was laatst vrijdagochtend bij hem geweest. Vanmorgen is hij zo dat hij believer in mijn gezicht lekker, want hij is mij te verlang. Nou, dat is hoe ik hem geleerd. Als je niet voor, dus, maar dat is basis hetzelfde. Als je voor een mens ook zo is. Als je voor een mens omgaat en je is lief voor hem, dan zal hij ook voor je omgaan, ook lief is. Nou, dat is wat mij want. Ik is vrijdag waar gestoord op.